Europa libbet bij mij. En dat had te krijgen met het feit, geen oorlog, wij hebben vrede op dit stuit. En dat is eigenlijk geweldig. We staan hier nou nog. In vrijheid, we kunnen een hele grote dingen doen. We kunnen over de grenzen heen, we kunnen reizen. Handel, transport hadden er voordeel van. Een van de mooiste voorbeelden is hier achter mij. En dat is de uitbreiding van Vijversburg. Er wordt volle meer besteed aan natuur en aan cultuur. En dat is eigenlijk dat is een stukje de remmen op de taart, om het zo te zeggen. En wat is dit dan? Dit is Lietse Weiland. Het leidt in de gemeente Ljouwert. En wat je hem verder zorgt, dat een aantal bulten. Piet Oudolf, de architect, hele beroemde architect, neemt dat de Tietjerk Mountains. En Jonkenie Mountains is een heel grote plek voor de jeugd, voor natuureducatie. Dit is het ooievaarsnest, 8 hectare en een liedstuk ervan wordt ingevuld door Tobias Reberger, de tuin van mijn oma, de tuin van mijn beppe. Dit is het Fjouwenkant, een dwaalster, makken door Peter Veenstra, binnen in Gautum. Hier hebben we het totaal overzicht van het hele plan. Dan ging ik verder naar het paviljoen, hierachter wordt heid van dit paviljoen ontwerp van Junya Ishigami en Marieke Kums. Japaner en een Nederlandse architect. Tegelijk gaan ze het huis renoveren. En de laatste boer, dat is over het kleine weiland weer de baan Watjekin in de tuin van Piet Oudolf. Europa doet net alles. De gemeente, provincie, doen wat. Maar de stichting doet ik een hele grote. Wij werven zelfs fondsen. En daar zijn we druk mee bezig. Dat is haast een heel miljoen. En wij hebben een inbreng van een dikke 6 ton. Dat zijn alleen nog al die 15 hectare landbouwgrond, om het even zo te zeggen. En we proberen, en dat is wel wichtig om te weten, dat het geld zo volle mogelijk besteed wordt aan omjouwing. En de ondernemers die we hebben, komen hoofdzakelijk uit deze regio. De onderondernemers ik. Dus we hebben het net helemaal in de hand, maar we proberen het wel, zo volle mogelijk. De burger in Friesland, we zijn hier in de buurt, die had er dit aan dat dit park, wat al heel regelmatig terug bezocht wordt, wij hebben zo'n 80 tot 100.000 mensen in het hier, dat zal er alleen nog maar mooier op worden. Dus het is eigenlijk een soort completering van de Groene Ster. Europa wie terugslagjouwens. Als zij net mij dienen, dan wie het net Bart. En dat zul je verklaren kunnen door het feit dat de gemeente eigenlijk te Liets is. Hele grote dorpen had, die al hier vregen om geld. De gemeente Ljouwert zitten we maar van een hele spatie in. En de provincie wie dus de ideale onjouwer om deze subsidie van Europa binnen te helpen. Dus het had meerwaarde voor de hele regio. En we loeken mensen aan, ik 4 boeten deze provincie.